Groepsaccommodaties kunnen ik dit seizoen nog geen grote groepen ontvangen. Nevens de branchevereniging worden ze oerslaan bij de plan van de oerhiet bij het veromjen van de coronamaatregels. Op het Ameland komen gewoon wij een soort grote groepen. Een soort recreatiewenten worden nu ombouwd naar lietsere appartementen. 2 jaar terug hadden we nog 50 leden en dat is inmiddels teruggebracht naar 41 leden. En wat vooral speelt corona daarin? De corona die heeft eigenlijk daar een rol in gespeeld om de mensen doen na te denken en een versnelde poging te maken om het verblijf, waar zij toch al een andere bedoeling mee hadden, dat is eigenlijk versneld. Of naar appartementen, of ze zijn gestopt vanwege bedrijfsovername of op die manier. Als de plak voor is, maakt zich gewoon ergens er een camping bij, liek als Boelensels. Bij groepsaccommodatie De Vrije Wil ben ze drokdwaande met de verbouw. Ze gaan van 34 bedden waarom naar 16. Een nieuwe start, maar de familie Oud zal de grote groepen dags wel missen. Ja, dat wel, want we hebben het 17 jaar gedaan en we hebben heel veel vaste klanten hadden we. En, of ik moet zeggen gasten eigenlijk. Hè. En daar bouw je toch een band mee op. En ik denk wel dat we dat toch ook wel missen. Ja. Wat waren dat voor groepen? Duitsers, verenigingen, scholen? Nou, eigenlijk alles wat je opnoemt inderdaad. Vooral het voor- en na-seizoen waren het veel familiereunies en de schoolreisjes uit Nederland. En in de zomer vaak wat grotere groepen Duitse kinderen die hier langere periodes waren. Maximaal 4 mensen maaien op een kamer in een groepsaccommodatie. Grote groepen komen net naar het eiland. Ik denk dit seizoen niet. Al hoor ik van mijn ex-collega's dan dat de groepen toch nog niet annuleren. Dat ze toch wel wachten en hoop hebben dat ze kunnen komen. En ik hoop dat het ook doorgaat. Die grote groepen vallen eerst nu sowieso weg, vorig jaar ook. Nu ook, alleen ze zijn natuurlijk ook in Duitsland aan het kijken van, ja, we hebben wel met het buitenland te maken, wat gaat daar gebeuren? Mogen ze wel reizen straks? Dat is ook nog een dingetje. En misschien met een groepje tot een man of 30. Dat gaat ze wel. Er zijn een aantal die dat proberen voor elkaar te krijgen.